door de gouverneur. Het derde kabinet van Gilmar Pik-Pisas. 5 mensen zaten al in het kabinet Pisas 2. Er zijn 3 nieuwe gezichten als minister in ieder geval. En de gouverneur liet weten dat ze vertrouwen heeft in de minister-president. Het is al haar derde kabinet Pisas dat ze ook installeert. En ze benadrukte tijdens de beëdiging het belang van de screeningswet. De controle op integriteit en aanwezigheid van belangenverstrengeling bij de kandidaat-ministers op Curaçao is inderdaad streng, erkende de gouverneur. Maar volgens haar was dat nodig vanwege slechte ervaringen uit het verleden. De wet is niet bedoeld om mensen uit te sluiten, maar om de juiste mensen voor dit belangrijke werk te benoemen. En over Pisas zei ze, hij is de man die Curaçao de nieuwe vaart op moet trekken. Hij moet het allemaal goed navigeren. En in die zin schrijft de Extra vandaag dat ze vertrouwen heeft in kapitein Pisas als nieuwe leider van